Depressie, dat in het Sranang Brokoskeng wordt genoemd, is een ziekte. Het is geen zwakte. De benaming, al zou iemand zwak van geest zijn, is dus helemaal fout. Dit kwam gisteravond naar voren tijdens de gespreksavond van de Stichting Ypsilon Suriname. Het onderwerp was depressie. Laten we samen erover praten en hulp zoeken. Het doel van de avond was om de aanwezigen te informeren over wat ze kunnen doen voor mensen met een depressie of schizofrenie. Het leven met of zorgen voor iemand met een depressie is namelijk een zware taak. Harry Moengra, klinisch en kinderpsycholoog en orthopedagoog, was de inleider. Hij sprak over zijn ervaringen met mensen die depressief zijn en die lijden aan depressie. Ik zeg speciaal niet ze hebben, hè. Ze lijden aan depressie. Een beetje hoe het komt, maar vooral wat je eraan kan doen. Daar is eigenlijk mijn focus erop, want dat willen mensen hebben. En wat je eraan kan doen, er worden een aantal dingen al gedaan, zoals medicatie. Er worden ook andere vormen van hulpverlening. Het aanleren van vaardigheden, maar ook de therapie die wij in Suriname kennen, die belicht ik nog nader namelijk. We hebben verschillende manieren die vallen onder, wij noemen dat de KAM-therapie, de complementair alternatief medicijn, zo wordt in de vakliteratuur genoemd. Moengra geeft verder aan dat de mensen die last hebben van depressie een verhoogd risico hebben om een eind te maken aan hun leven. Ze zien namelijk geen toekomst meer. Niemand begrijpt ze en dat kan leiden tot zelfmoord. Moengra benadrukt dat hij niet praat over depressie hebben, maar lijden aan. Als ik je zeg je bent depressief, betekent ik heb een stempel op jou. Het hoort bij jou. Maar en ik ben overtuigd van veranderbaarheid van gedrag. Dus als je zegt, ik heb depressie of ik ben, dan is dat een identiteit. En dat moeten we dus niet doen in de hulpverlening. We moeten zeggen, mensen lijden aan een bepaalde ziekte. Ja, dat bespreken ze eigenlijk op gedragsniveau. En dat gedrag is altijd veranderbaar. Alleen, je moet de goede manier, de goede stappen nemen. En dat ik ook aan kinderen zeg ik nooit, je bent lui. Je doet lui. Want als ik zeg je bent, dat wil zeggen, itantan zo, je kan niet veranderen. En dan gaat dat kind ook niet meer veranderen. Dus je doet lastig, je doet vervelend, je leidt aan depressie, je leidt aan schizofrenie, je leidt aan anorexia nervosa, aan bulimie, dat soort dingen. Vandaarom. De psycholoog zegt dat elke week 1 of 2 personen zich aanmelden die lijden aan depressie. Volgens hem heeft de situatie in het land er alles mee te maken. Door de toenemende armoede hebben mensen geen geld, geen werk en veel problemen. Hierdoor is de kans groot dat ze depressief worden. Ook wanneer iemand een dierbare heeft verloren en niet kan loslaten, leidt dit tot depressie.